Uniek, Coralle, Wunder, Sally, Rijntje en Yveske. We gaan hier een stekje zetten. Glendy, Mario. Wat is dat, Mario? En Peach. En Daisy. Lekker hè, Yveske? Lekker hè? Rijntje. En saai ook een paar keer per dag een beetje molken. Ja. Dat is even wat extra. Lekker. Rijntje, Coralle, Uniek en Sally. En daarachter is Wunder. Luister ik nog? Kom maar. Rijntje en Yveske. En Dreamy. Officieel. MacDream. MacDream. En dit is Madelief. Ja, verliefd ja. En Martine. En ja, ik zit nou te schakeling tussen Fries en Nederlands. Dit wordt ingewikkeld voor mij. Hun bent Nederlands Maar jij kunt Fries. en ik ben Fries. En dit is Tops. Ja, officieel. On top. Officieel. On top. En we noemen hem Tapsie. Topsy. Hi. Oh, je bent een fotogeniek al. Ja. Hoe groot is hij wel niet? 1,90
Oké. denk ik. Ja, het is wel een groot... Ja. Ja? Ja, dat denk ik. Ja. Is je kind? Rijntje en Yveske. Even wennen. En Sally. En Woender. Hoi. Ja. Glendy. Mario. Daisy en Peach. En daar hebben we even 2 tellen. Bjarni en Spidey. Uniek. Korallen. Hoi. En hier gaan Bjarni en Spidey heen. Tadaa. That's it. Hey, net wan. Nee, dat mag net. Met Mathilde boos. Hey. Nou, ik krijg toch even binnen zetten voor de buien. Mooi plakje zo. Daisy, Peach, Mario en Glendy. Is een kindvet. Hey. Doe maar. Hey Joker. Doe maar naar buiten. Mario. Hallo? Doe maar. Kom maar. Dit hier heb ik weer de hooistomer hellen. En nou zal ik het even verdelen over de hinders.
Nou, ite uniek. Top. En dreamy. Rijntje. En Yveske. Hey, Yveske. Hey. Hallo. En Wonder. En Sally. Uniek. Hey. Oh. Is lekker line. En korallen. Hey. Rijntje en Yveske. Oh. Hoe is Yveske? Tje. Hallo? Korallen. Uniek. Hey, uniek. Sally. En Wonder. Geen mooi? Hallo? Mario. Peach, Daisy, Glendy en Mario. Hey Mario. Hallo? Die kant op. Nee, hallo. Doe maar.
Kom Mario. En hier hebben we onze nijhinden staan. Onze uit van huizes. Dit is Top. Hey Top. En daar is Dreamy. En Dreamy heeft zo'n graasmasker op. Omdat hij heel erg ziek best is van een soort eten. Ik weet net precies wat de reden is. Maar ze had al, hij had al een paar keer op een kliniek staan. En samen een graasmasker gaat het prima. Even wennen voor ze. Nee. Ja? Nee. Kom maar. Uniek. Dat we Yveske die hebben hinnikt. Hey. Hallo. Wunder. Sally. Korallen. Rijntje en Yveske. Hey, moest net vertrennen. Oh. Nick. Daar is Joeke. Spidey. En Bjarni. En Mathilde. Wee. Voor het eerst zijn we samen in de bak. Dus dat is wel leuk. Of net uniek. Huh? Uniek? Oh, ik voel er net op. Uniek dobbel. Hoe? Ja, dat met blijfje. Nee, uniek shit altijd heel serieus. Ja? Oh, prachtig. Heel vol, hè? Dat is altijd blij, hè? Oh.
Nou, even Sjen. Hi. Weet niet, we wij zijn zijn heel druk. En ik zo zijn blij. Hartstikke leuk. Ja. Ah, nou Nou zit bij niet. ja, die zit ook in. Ik heb net al home. Oh jongens, net het ontbijt. Oh nee. Nee. Oh. Oh. Nee. Nee. Uniek had een appel. En ze kwijlt. Lekker? En we Joep. En Joeke. Goed zo. Lekker. Nou, the queen is back. Ik dacht dat ze er al in, maar dat doet ze net. Dreamy.
En Martine? Oh, braaf. Is de koala en Het is Top en Madelief. wie is de hinders? Top. Top en nog één. Is niet top. Zet hij op de hinder top? Ja. Ja, de top. Sally. En daar. Coralle. Yveske. Rijntje. Uniek. En Wonder. Yveske. Hey. Hey, Yveske. Wonder. Hallo? Dat is gemeen. Is er wat van, Rijntje? Hé, Rijntje. Coralle. En Uniek. Hey, Wonder. Net voor die, hey. Dat is juist goed genoeg. Niet. Dan maar net, hij is straks stikken. Hey, gekkie. Zo, er zit nog wel molk in, ja? Hey, Sally.
Dit is Daisy en Piet. En ze staan nou voor de tweede keer. Ongeveer, nou, 4 uurtjes of zo. En alles is keel. Hè Mario? En Glendy. Dus zo keel is het. En dat weer zo. Alles hebben ze opeten. Je hebt eten fiestevolle. Keel. Net keel. Hallo? Mario. Oh. En Piet. Kom eens. Oh. Hey, Mario. Mario. En zelfs als het zo kwad is, eten ze gewoon nog. Maar dat is ik wel onze te zien.